Ik was eigenlijk getrouwd met een Hollandse vrouw toen ik naar Nederland gekomen ben om voor mezelf te bewijzen dat ik geen homo ben. Maar dat werkt niet. 12 jaar lang, ik probeer, maar dat niet gelukt bij mij. Hatef Saleb is 38 als hij uit de kast komt. Hij voelt zich zo bevrijd dat hij een homokroeg begint, speciaal voor Arabische homo's. Door de cultuur van hem, door die geloof, hij denkt dat is het enige. Maar hij komt naar Habibi en hij ziet ook andere homo, andere Arabiera, andere dit, andere dat. Ja, hij zegt oké, ik ben niet de enige, dat is normaal. De kroeg speelt een sleutelrol in het coming-out proces van veel Nederlandse moslimhomo's. Komt ze eerst, zegt ze ja, ik ben geen homo, meteen, direct. Ik zeg, is goed, het is geen probleem, maar dat maakt niks uit. Dit weet de stap, hij komt hier naartoe en hij zegt, okay, ik ben biseksueel. Ik zeg ook, oké, is goed, maar de derde stap, hij zegt, ik ben homo. Maar eerst, hij zegt, ik kom alleen voor de muziek. Maar nu, hij erkent ja, dat hij is homo en hij komt met zijn vrienden. En dat heeft, ja, dat Habibi, en hij heeft ook natuurlijk een rol gespeeld in de homo-beweging. Maar echt openlijk homo zijn gaat voor de meeste Arabische homo's te ver. Tijdens een suikerfeest voor moslimhomo's wil bijna niemand voor de camera. Ze accepteren hun geaardheid. Maar voor de buitenwereld houden ze het strikt geheim. Coming out inside my family? Not yet. Ik denk dat er in de Arabische wereld dat er echt gedogen beleid is over homoseksualiteit. Dat is de echt gedogen beleid. Dus het bestaat wel, maar we praten niet over. Yeah, we lie sometimes inside, sorry, but... I think, but for me it's the best way, especially if you are in a Muslim country, if you want to come out, just do it very slowly, not just like suddenly say, hey, I'm gay, so it doesn't work. Een nationale coming-out dag gaat te ver. Het is voor ons heel moeilijk om al aan iemand te vertellen, dus laat staan dat je gewoon een coming-out dag gaat vieren. Ik zeg altijd, wacht maar tot de goede stand van jou, dat goede positie, ben je niet meer afhankelijk, dan kan je vertellen. Alles met stapjes, 1, 2, 3, 4.